Ik wil begraven worden. Dat lijkt me mooi om begraven te worden. Ik wil wel uitgestrooid worden bij het graf van een aantal bekenden, maar ik wil gecremeerd worden. Cremeren. Vertermij. En zat denk een soort vriezen dat zien we hoor. Zo'n 50% kiest nog voor een crematie in steeds van een begrafenis, als het landelijke gemiddelde. Kosten spelen vaak een rol. Ja, begraven is toch een stuk kostbaarder. Je moet hierbij denken aan de kosten voor de huur voor het graf. De gemeentes die stijgen daar, verhogen daar ook regelmatig de prijzen. Maar ook een grafsteen is toch kostbaarder. Ja, en bij cremeren heb je toch lagere kosten naar de hand, zeg maar. Want je hebt die grafkosten niet. Cremeren wordt gewoner. Meestal zie je het soms ook als een skinne oplossing. Je had toch te maken met graafonderhoud als je begroeven wordt. Daar zadel je de familie dan mee op, zitten en protten. Dat vind je dan ik net zo. Ondernemers spelen erop in. Wilst in snits nog druk werken wordt aan een nijcrematorium, is de locatie van nummer 4 weg bekend. Dit restaurant in Marsum wordt helemaal ombouwd. In 2005 telde Friesland er nog maar 2. Deze eerst werd het crematorium van Goud om helemaal restyled om bij de tier te brouwen. Want de concurrentie leidt op de loer. Ontstaat er straks niet een of andere concurrentieslag van wie gaat het goedkoopst om op de klanten te trekken? Wij zijn niet voornemens om een prijzenslagoorlog aan te gaan. En ik denk ook niet dat zal gebeuren, nee. Alle jaren komen er in Friesland zo'n 4000 mensen te versterren.